lekkages, noem het maar op. Alles wordt niet serieus genomen. Na 2 jaar komen ze dat eindelijk een keertje maken. Dit kan gewoon niet meer. Dit kan gewoon niet meer. En wij moeten gewoon eindelijk een keer gehoord worden. Nee, de woning gaat alleen maar achteruit. Die schuren zijn alleen maar groter geworden. Ja, het wordt alleen maar erger. In de looptijd van dat onderzoek naar wat er mis is met de woningen, hebben we de huurders al een huurkorting aangeboden. Omdat we vinden dat ze op dit moment gezien de kwaliteit van de woningen te veel betalen. En we proberen uiteraard goed met ze in verbinding te blijven over wat is er nodig. Die 20%, dat is een druppel op de gloeiende plaat, die hebben wij niet geaccepteerd. Wij betalen gewoon continu, echt volgens het contract, het volle pond. Want als je de huurverlaging accepteert, accepteer je namelijk ook de gebreken. En wij accepteren niks. Het is niet boos, het is diep en diep teleurgesteld. Wij zijn met zoveel euforie in deze woningen gegaan. Er zijn ons zulke mooie beloftes gedaan. Een nul op de meter. Nou, het komt uit op nul op je bankrekening, want je kan alleen maar betalen. En de apparatuur doet het nog niet.